vragen? Ja, Volgens mij, kijk. ja, dat is een tijdje geleden. Hé, verrek. Ja, Ehm, en ik weet niet hoe ze nederweert. ja, wij hebben ons toen op de parkeerplaats door bij die supermarkt hebben ons... Ja, klopt. en toen word je door niet met een kameraad of zoiets? Ja, dat ligt nou in het ziekenhuis. Oh, Ja. wat is er aan de hand? Ja, die heeft het heel moeilijk gehad. Die heeft verschillende weken in het verkeer gelegen. Ja. Omdat hij sowieso al COPD had en hij had er een flinke longontsteking bovenop. Ai. Sinds gisteren is ze naar een agritatie gegaan en ja, die heeft weer een moestuintje. En dan gaat hij vanmiddag met zijn rolstoel met zijn zoon naar leren, want hij is al een paar weken in vandoor geweest. En, ja. Dus zo ongeveer... Maar, Ja, als zo- het zo doorgaat, dan is ze binnen 14 dagen weer thuis, denk ik. Oké. Ja. En hoe is het met u? Stilaan. Stilaan. Ja. Mijn vriendin is, hoe was het, 2020 ook overleden nou. Want En dan- wanneer en hebben... dan- en dan Wanneer hebben... komen- Weet je dat nog? Wanneer we elkaar gesproken hebben? Dat Ja. zal toch ook wel een jaar of 4? Ja, ik meen 2018 of 2019. En ook vriendin is overleden. Ja, In 2020. ja. Ik ging altijd met de camera samen op pad. En wat is er gebeurd? Ja, dat is ook weer zo wat, hè. Dat is verschrikkelijk. Ik ga een wond van 6 centimeter diep. Was ook nog in een coronatijd ook nog. Zo was voor de dood, voor corona te krijgen. Ik moest verhuren met die wond van 6 centimeter diep ook nog de boodschappen gaan doen en alles. En op een gegeven moment moest ik toch voor mijn eigen kiezen, want ze waren me al een jaar aan 2 keer per dag aan het verbinden en op een gegeven moment moest ik opgenomen worden. En zo was ze ook heel alleen op de wereld en ja, die was zo ook al met een ziekte, tinnitus zeg maar, dat heb ik zelf ook. En Tinnitus is met de fluittoon in de ja, oren. de pieptoon aan de oren. Ja. Zo had het heel hoog, dat schert in de rug en in de kop. Ja. Maar maak ook verhaal af, want wie is uiteindelijk... Want ze was als de doet voor Corona te krijgen. corona. maar- Geen moest naar het ziekenhuis met Ja, met de die wond van En 6 we kosten elkaar niet op bezoek komen. Zo, ja, dat helemaal geen verveur voor zij totaal nemers. Ze was totaal alleen op de wereld, zeg maar. God, ja. Ja. Maar van tevoren, zeker al 6 jaar, was die naar de levenseinde-kliniek geweest voor een euthanasie aan te verhogen, omdat ze dit niet te zeiden. Dat zit wat over de ernst van... Ja, klopt. Ja, maar als je zelf hoort dat hebben meerdere mensen die dat hebben, die maken er een einde aan. Er zijn heel veel mensen die dat hebben. En die Jacques en Joke hadden die toen, van de levenseinde-kliniek, ja, die moest eigenlijk zoveel nog ondergaan. Ja, spiegels kostte dat helemaal niet meer aan. Toen heeft ze een adres gekregen van de eender. Ja, Ja, via dat adres iets ze via China zo'n poeiertje kunnen bemachtigen. En ik heb ze er 2 keer of 3 keer van tegen kunnen gooien. Dat ze al aan antibraakmiddel waren begonnen, zeg maar. En dan kom ik zo overstoren. En kan nog 1 ding doen zitten. Maar dan moest ze weer een antibraakmiddel hebben. Domperidon, dat was dan het beste. Hebben we dat weer via internet kunnen krijgen. Maar wie geen ons ziekenhuis toen het gekke was, in een hele mooie datum uitgezocht. Dat was 17/7 hebben we elkaar leren kennen in 2009. En 17/7 wie ik in het ziekenhuis lag. Ik lag toen inmiddels net 2 dagen in Hoensbroek, want ik ben in Eindhoven geopereerd. En toen nu ik dat ze er ook die datum met een en ander gemaakt heeft. wie komt dat verschrikkelijke neus dan tot oog in het ziekenhuis? Van wie kreeg je een bericht? Ja, dat kwam van mijn eerste examen. Daar stond ik ook al van te kijken, want normaal die dochter van mij, die hield de post bij. Die had het toevallig druk gehad ja, en die had de sleutel aan mijn ex gegeven, want mijn ex die komen normaal niet bij mij. En hup, en een keer kreeg ik telefoon. Wat, Leni is dood.
Nee, dat is gek. Ja, toch hè. Ja. Dan, Geen begrafenis of duivel of dood meegemaakt. Ik lag in het ziekenhuis in Hoensbroek in Adelante. Toen kwam ik toe naar de Rijnmond, zeg maar, en ja, dan gooide ik kijken. Ja, er woonden alleen maar zangers. Ja, het leven is hard hoor. nou ja, je hebt toen verteld dat je buurlijk wat meegemaakt hebt. Oh joh, weet ik. Ja. Heb je niet zo het gevoel van wanneer helden ze eens een keer op? Oh, dat weet ik niet. Nee? Nee. Ik geniet iedere dag. Ja. Ik heb 3 camera's bij me, dus... Oh kijk, tussen de been. Ja, 1 en 2 nog in mijn tas. Oké. Ja. Natuurkleedjes schieten. Ja, net het peertje in de wei. Ja. Net door. Ja. Precies, allemaal in de rood, maar ja. Wat is er met het stoffelijk overschot van Leni gebeurd? Is ze begraven? Is ze gecremeerd? Wat? Ze was eigenlijk van tevoren, hij ze mij altijd gezegd, ze hadden een foto met, ik weet niet wie dat was, Whitey geloof ik. En daar is een foto van en toen ze altijd keer hebben gehad dat ze die foto dan ook op het grafkrieg stond. En dat is er nog eens wat van gekomen. Nee. Maar je weet ook niet waar het graven is? Of... Doortje de begeleider, ja, die heeft er ergens uitgestrooid. Maar weet ik niet. Ik zie een Doortje dan nog wel eens, maar ik heb er zo praktisch de laatste jaar ook niet meer mee gekald. Nee. Is dat voor u belangrijk om te weten waar dit gebeurd is? Die plek? Nee. Nee? Ja, ik ga het veel liever op een andere plaats gedaan dan. Ja. Als ze geen keer naar Wierkteren, daar zitten ergens van de Siberische icoontjes en daar amuseerden zich altijd fijn met fotografie. Ja. Hoe was die relatie tussen och twee? Niet zo, ja, zo haar zelf ook heel veel meegemaakt. Ja. Daar kon je ook een boek van schrijven. Ze kwam moet ik een gezin van 12, die alle 12 naar internaten zijn gegaan. Ja, haar eerste ex die er misbruikt was in een duel. Ja, maar dat kon ik nou niet vertellen. Nee, want moet ik ook niet doen. Dat soort geks, ja. Die tinnitus, hè? Voor Ja. mensen die niet weten wat dat is en die het ook nog nooit in de oren hebben gehad, wie loopt ze dat op? Stress, spanning, kan ook. Harde muziek, kan ook. Maar ik heb het met aanvallen gekregen. Ik heb toen diabetes gehad. Ik woog toen 100 kilo en van de medicijnen. Ja, kan ook. En dat is er de ganse dag? Ja, je kunt er nog net mee slopen. Ik heb toevallig vannacht maar 3 uur geslopen. En dat bedoelt geslopen zonder medicatie? Ja. Althans, voor de tinnitus, daar heb ik geen medicatie voor. Probeer het dus te omschrijven in nog eigen woord, wie dat bij och is. Ja, het is toch continu, hè? Kijk, ik ben zelf technisch, ik heb altijd elektronica gedaan als hobby. Ja, dan pak je zo'n toonregenator erbij of generator. En dan gooi je die frequentie opzoeken. Bij mij is die piep toen 8680 hertz. En mijn vriendin heeft dat toen op de computer opgezocht. En je dat heel hoog. Het is zo dan 11.000 hertz. Dus dat scherde er in de kop. En daar is niks aan te doen. Tot op het moment toch niet. Maar er zijn ook mensen bij die hebben dan met een brom, zeg maar. En dat varieert bij iedereen. Maar als je maar 3 uur per nacht kunt slopen, Ja, toevallig afgelopen bijvoorbeeld, nacht dan Ja. zal dat verhuur nog veel moeilijker zijn geweest. Ja, dat klopt. Ja. Je loog 's middags op bed.
Je moest die even gaan liggen. En zo versnel deed het dan ook, anders kostte de oven niet vol. Ja. Wat is de mooiste gezamenlijke herinnering? Voor u dan, wat je samen hebt gedaan? Dat we altijd fijn nog in de natuur kosten. We begrepen elkaar in. Ja. Een keer andere mensen die dit hebben, ja, dat is maar een piep, maar ik geloof het niet blijken dat ik dat heb. Ik zeg dat wel. Ik heb ook hier veel pijn in mijn onderlichaam, zeg maar. De pijn is dan erger als de piep. En heel veel mensen zeggen, de piep, ja, ik maak er een eindje aan, ja. Waarom? Dan houdt vast aan die gedachte van ik geniet iedere dag. Ja, dat doe ik ook. En vooral als de zon schijnt. Leuk om nog Ja. weer ontmoet te hebben. Ja. Geo.